1, 2. Wat goed van jou zeg. Hey, zullen we dat nog een keertje doen? Doe eens even die handen naar beneden zo. Goed zo. En die duim ook uit je mond zo. Goed zo. Hey, Boefie. 1, 2. Kiekeboe. Kiekeboe. Ja. Hallo meisje. Goedemorgen. Goedemorgen. Kom je ook voor de foto? Wat goed van jou zeg. Hey, goedemorgen. 1, 2. Joe. Bibber. Hartstikke goed van jou zeg meid. Goedemorgen. Dankjewel meid. Gaan we dat nog een keertje doen? Dankjewel meid. Nog niet goed. Hartstikke goed. Eva. Eva. Hartstikke knap hoor. Dat heb jij goed gedaan zeg. Ja, fantastisch hoor. Hartstikke goed. Kiekeboe. 1, 2. Kiekeboe. Wat goed van jou zeg. En we doen nog een keertje. 1, 2. Kiekeboe. Kiekeboe. Eén, twee, drieën. Waar had een appeltje, waar had een paard, waar had de sinaasappel eten maar. Ro had een appeltje, Ro had een paard, waar had de sinaasappel eten maar. Lekker fruit eten. Dat wordt een drokke dag, jong. Oh ja man, gekke huis. Zeg maar. Ja. Oh, wel leuk hè? Ja echt, het is altijd hartstikke leuk. En het is wel een drukte, maar de band vindt het echt leuk. En die fotograaf die doet het ook echt heel goed. Hallo. Dit is Isa. Hallo Isa. Goedemorgen meid. Goedemorgen. Isa gaat niet lachen. Dankjewel Isa. Keurig gedaan hoor meid. Zullen we nog 1 keer gaan Mees? Nee? Dat is toch hartstikke gezellig. Ga ik bij jou zitten? Zullen we belletjes gaan blazen? Zullen we bellen blazen? Vind je bellen blazen leuk? Wauw, dat is mooi. Nog 1 keer Mees? Komt ie weer. Dat is mooi. Leuk is dat hè? Hé Mees, kun je nog even je vinger uit je mond doen? Hartstikke goed vent. 1, 2, dankjewel Mees. Dat heb jij goed gedaan hoor. Super. Eindjes iets dichter bij elkaar. Hartstikke goed. Hey, goedemorgen. Hier is Ashley. Hey. Goedemorgen. Maar dat is leuk. Maar dat is mooi. Dat zijn hartstikke mooie belletjes hè. Ja, dat zijn hele mooie belletjes. Dat gaan we gewoon nog een keertje doen hè. 1, 2, dankjewel. 1, 2, dankjewel. 1, 2, koekoek. Super gedaan. De allerleukste momenten vind ik kinderen die heel onzeker en een beetje bang binnenkomen en die vervolgens met een stralende foto de deur uitgaan. Dat vind ik echt schitterende momenten. Dat is mooi. High five. Yay! Doeg! Tweeën. Hartstikke goed. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben van het Omroep Friesland programma hier. Goeie. En ik was even benieuwd wat je aan het doen was. Ik ben aan het wachten. Aan het wachten? Ja. Nee, dit ziet er heel relaxed uit. Ja, zeker weten. Ja, op wie wacht je? Op mijn vriendin. Oké. Dus je dacht van ik zet hem hier neer en Ik wacht even. ga even lekker even liggen. Ja. Ja. Dit is jouw motor, brommer? Ja. Ja. Wat is het voor een? Een Aprilia Classic. Oké.
Die zie je niet zoveel, of wel? Klopt. Nee. Ben je brommerliefhebber en motorliefhebber? Ja. Dus wil ik straks ook zeker een motorrijbewijs. Dat wil het zeker, ja. Dat zit er zeker in, ja. Want hoe lang moet je nog wachten voordat je voor je motorrijbewijs mag? Nou, nog 2 jaar. Maar ik wacht denk ik nog 4 jaar. Want dan kan ik gelijk voor zwaardere motors. Poets je hem ook vaak? Nou, af en toe. Ik denk nu 1 keer in de 2 maanden. Ja. En Ik was van plan om dit te gaan doen. En dan wordt hij helemaal grondig schoongemaakt. Dan wordt hij helemaal grondig schoongemaakt. Tot meteen. Ja. Is je vriendin al flink te laat? Ja, een beetje. Beetje. Dat ben je wel gewend? Dat ben ik wel gewend. Ja. Het zijn vrouwen, hè? Het zijn vrouwen. Het blijven vrouwen, ja.